Indien gij lief hebt die u lief hebben, wat voor loon hebt gij? Doen ook niet de tollenaars hetzelfde? En indien gij alleen uw broeders groet, waarin doet gij meer dan het gewone? Doen ook de heidenen niet hetzelfde? Hartelijk welkom bij het muziekuurtje voor februari. Hierin besteden we aandacht aan de apostolische muziekcultuur in de achterliggende 100 jaar. Deze maand hebben we als thema Bijbels geïnspireerd. Eeuwenoude wijsheden die in de Bijbel zijn verzameld, klinken door in apostolische liederen. Een enkele keer direct verwijzend, zoals naar 1 Korintiërs 13. Al sprak ik de talen van alle mensen en die van de engelen, had ik de liefde niet, ik zou niet meer zijn dan een dreunende gong of een schelle cymbaal. Zo staat het in het zangkoorlied De Liefde, waar we vorige maand mee begonnen. Meestal echter wordt er indirect verwezen. Eigenlijk vind je de Bijbelse waarden geloof, hoop en liefde in alle liederen. In dit uurtje beperken we ons tot een aantal liederen waarin duidelijk passages uit de Bijbel zijn te herkennen. Daarbij is op te merken dat de Bijbel vele malen opnieuw is vertaald, waarbij men naar verfrissende eigentijdse woorden zocht. Naar het veelgeciteerde "Waarin doet gij meer dan het gewone?" verwijst de jeugdkoorlied. Die woorden uit Matteüs 5 zijn in ons geheugen ingegrift. Maar in de Bijbelvertaling, die al bijna 20 jaar op de dientafels van het apostolisch genootschap liggen, staat diezelfde gezindheid met andere woorden beschreven. Namelijk, wat voor uitzonderlijks doe je dan? U hoort nu elke keer een Bijbeltekst met daarna het bijbehorende lied. De eerste drie liederen komen uit de bundel van 1921. Uit Psalm 42. Zoals een hinde smacht naar stromend water, zo smacht mijn ziel naar u, o God. Mijn ziel dorst naar God, naar de levende God. Uit Psalm 23. De Heer is mijn herder. Het ontbreekt me aan niets. Hij laat mij rusten in groene weiden en voert mij naar vredig water. Hij geeft mij nieuwe kracht en leidt mij langs veilige paden. Uit Psalm 24. Hef, o poorten, uw hoofden omhoog. Verhef u, al oude ingangen. De koning vol majesteit wil binnengaan. Thank you.
In de bundel van 1933 staan veel andere liederen, vaak in Bijbelse taal. Later werden sommige liederen aangepast. Uit Job. Ik weet dat mijn redder leeft. Ik zal hem met eigen ogen zien. Ik, geen ander. Heel mijn binnenste smacht van verlangen. Uit Matthäus 7. Kom tot mij, jullie die vermoeid en belast zijn, en ik zal jullie rust geven. Dan zullen jullie werkelijk rust vinden. Eveneens uit Matthäus 7, want een ieder die bidt ontvangt, en wie zoekt, vindt, en wie klopt, hem zal worden opengedaan. Thank you.
uit Johannes 13. Ik geef jullie een nieuw gebod. Heb elkaar lief. Zoals ik jullie heb lief gehad, zo moeten jullie elkaar lief hebben. In 1953 vond weer een grote herziening van de liederen plaats. De Bijbel was nog steeds een bron van inspiratie. Uit Jesaja 60: Sta op, word verlicht, want uw licht komt en de heerlijkheid des Heren gaat over u op. Want zie, duisternis zal de aarde bedekken en donkerheid de natiën. Maar over u zal de Heere opgaan en zijn heerlijkheid zal over u gezien worden. Volken zullen opgaan naar het licht en zijn heerlijkheid zal over u gezien worden. Thank you.
Uit Psalm 27. Ik vraag aan de Heer één ding, het enige wat ik verlang. Wonen in het huis van de Heer, alle dagen van mijn leven. Uit Psalm 84. Hoe lieflijk is uw woning, Heer van de hemelse machten. Want God, de Heer, is een zon en een schild. Genade en glorie schenkt de Heer. Zijn weldaden weigert hij niet aan wie onbevangen op weg gaan. Uit Psalm 42. Wat buigt gij u neder, mijn ziel, en zijt gij onrustig in mij? Hoop op God, want ik zal hem nog loven, mijn verlosser en mijn God.
Psalm 95. De Heer is een machtige God. Laten wij buigen in aanbidding, knielen voor de Heer, onze Maker. Want Hij is onze God. En wij zijn het volk dat Hij weidt, en de schapen zijn der hand. Niet langer u te verlaten en terug te gaan, weg van u. Waar u gaat, zal ik gaan. Waar u slaapt, zal ik slapen. Uw volk is mijn volk en uw God is mijn God. Alleen de dood zal mij van u scheiden.
In de tweede helft van de vorige eeuw worden vrijwel geen liederen uit de bundel weggelaten, maar komen er wel liederen bij. In 1973 uit Psalm 9: Ik wil u loven, Heer, met heel mijn hart. Vertellen van uw wonderdaden. In 1984 uit Psalm 46. God is voor ons een veilige schuilplaats, een betrouwbare hulp in nood. Daarom vrezen wij niet, al wankelt de aarde en storten de bergen in het diepst van de zee. Laat de watervloed maar kolken en koken, de hoge golven de bergen doen breken. De Heer van de hemelse machten is met ons. Ook in deze eeuw komen er liederen in de bundel die op de Bijbel geïnspireerd zijn. Uit Psalm 130: Uit de diepte roep ik tot u, Heer,
Heer, hoor naar mijn stem. Mijn ziel verlangt naar de Heer, meer dan de wachters naar de morgen. Uit Lucas 17. Het koninkrijk Gods komt niet zo dat het te berekenen is. Ook zal men niet zeggen, zie hier is het of daar. Want zie, het koninkrijk Gods is bij u. Uit Handelingen 2. En eensklaps kwam er uit de hemel een geluid als van een geweldige windvlaag en vulde het gehele huis waar zij gezeten waren. Thank you.
eindigen met een lied geïnspireerd op Matteüs 5. Jullie zijn het licht in de wereld. Een stad die bovenop een berg ligt, kan niet verborgen blijven. Men steekt ook geen lamp aan om hem vervolgens onder een korenmaat weg te zetten. Nee, men zet hem op een standaard, zodat hij licht geeft voor ieder die in huis is. Het vond in je ogen, het straalt in het donker, een glans op je haren, rondom je gezicht. Je lacht met die stilte.